Baaiem is vanmorgen een trekker op een gashokje rieden. Daarbij is een gaslek ontstaan. De Harsthemmerwij had van een paar afsletten west. De brandwachtploegen van Massum en Menaam hebben help verleend. Een energiebedrijf is dwaande het lek nou te repareren. Tussen Wuddum en Wiedgaard wordt op dit stuit het werken aan het plaatsen van een betonnen bak van 2,2 miljoen kilo. Bij deze bak wordt er een tunnel onder het spoor maken als onderdeel van de Heerkomljouwert. De put is bijzonder omdat er betieren wel zo'n 70 mensen aan het werk binnen op een heel iets stukje terrein. Het restaurant De Heren van Haringsma in Beestersweg is 2 plakken omheen gegaan in de top 100 van beste restaurants van Nederland. Het staat nu op het 43ste plak. Er staat nog een Fries restaurant in de lijst, Vrouwtje staat in Rieptjerk. Dat is van plak 60 naar plak 64 gang. De Ritsmersiel is van de morgen een granata-ontploffing gebracht. Het exemplaar wie een skofkalien te germ en tal oude bunkers voen bij het werken aan de Heerkomljouwert. Vannacht droeg waar en opklarings. Het wordt zo'n 2 graden. Morgen uit een droog zinnen en in de middag enkele buien. De temperatuur is 8 graden.